Al eeuwenlang lopen wij over de aarde. Generatie na generatie. Telkens over hetzelfde stukje grond. De een zet er zijn eerste stappen. De ander blaast er zijn laatste adem uit. De grond onder onze voeten is het toneel van ons leven. En het graf van onze geheimen. Ga met ons mee. Op zoek naar sporen van ons verleden. Om ze opnieuw naar het oppervlak te brengen. Expeditie Limburg. Ontdek het verleden. Deze documentaire vertelt het levensverhaal van Eugène Dubois. Een wetenschapper uit het Zuid-Limburgse IJsden die eind 19e eeuw naar Indonesië trekt om als eerste ter wereld gericht te gaan zoeken naar de fossiele resten van Pithecanthropus erectus, een prehistorische aapmens waarmee hij het gelijk van Darwin zou aantonen. Dit is het verhaal van de zoektocht naar de missing link, de ontbrekende schakel tussen mens en aap. Eugène, is dat het? In dat koffer? Ja, moeder. Ik zal het laten zien. Het ontbrekende schakel, moeder. Maar jongen, wat heb je daar nou aan? Twee jaar eerder, in 1893, heeft hij zijn vondsten reeds aan de wereld bekendgemaakt door een publicatie over Pithecanthropus erectus. Wanneer Dubois terug is in Nederland en zijn vondst wereldkundig heeft gemaakt, reist hij vervolgens door heel Europa allerlei congressen af. Direct na zijn thuiskomst wordt Eugène Dubois uitgenodigd om zijn vondsten te presenteren tijdens het 3e Zoologisch Congres in Leiden. Wat hij daar doet is zijn vondsten laten zien en proberen zijn standpunt dat dit een tussenvorm is te verdedigen. Hij komt echter nogal wat kritiek tegen. Tijdens het congres komen verschillende grote namen op het gebied van de menselijke evolutie bij elkaar. Een van hen is Rudolf Virchow, een beroemde Duitse arts en antropoloog en voorzitter van het Zoologisch Congres. Virchow was uiterst kritisch over de theorie van Dubois. Als Dubois Virchow kan overtuigen van zijn gelijk, ligt de weg naar wereldroem open, zo denkt Dubois. Even voordat hij zijn theorie zal uiteenzetten tijdens zijn lezing, krijgt Dubois de kans om zijn vondsten alvast aan enkele collega's te tonen. Waaronder Rudolf Virchow. Virchow is een ontzettend belangrijke persoon op dat moment. Hij is wereldberoemd, een wereldberoemde wetenschapper, arts. En hij is beroemd onder andere door de ontdekking van celdeling. Heeft hij helemaal niet ontdekt, heeft een student van hem ontdekt, maar Virchow is met dat idee gaan lopen. En daar heeft hij veel faam aan te danken. Toen de Neandertalers gevonden werden, was hij degene die onmiddellijk zei van ja, dat is helemaal geen tussenvorm tussen mens en aap. Dat is gewoon een mens die misvormd is. Een argument wat tot
de dag van vandaag eigenlijk telkens weer opduikt als er een of andere nieuwe mensvorm wordt gevonden, dan is het eerste wat ze zeggen, ja, maar dat is gewoon een misvormde mens en dat is niks bijzonders. Meine Herren, darf ich Ihnen vorstellen? Pithecanthropus erectus. He may have been very irritating because he was monomaniac and focused and absolutely certain. Probably he just annoyed a lot of people. You have to remember that science is full of emotion and characters and quarrels, and it's very human business, nothing objective about it except the repetition, the real objective method. I think probably a lot of people sneered at him. Or said, oh, it's just a diseased skull, or any of these nasty things you can say. Mein lieber Dr. Dubois, ich kann nur bestätigen, dass Ihnen eine wichtige Entdeckung gelungen ist. Darf ich? Aber natürlich, Herr Professor. Sehen Sie sich die Fossilien nur an. Diese Fossilien sind zweifellos sehr alt. Aber ich teile Ihre Theorie, dass sie von einem Affenmenschen stammen, nicht. Ook Dubois krijgt dat van Virchow om zijn oren. Het kan geen mens zijn. Het is of een aap of een mens, maar het zit er niet tussenin. En Virchow in het geval van Dubois lost dat op door te zeggen van ja, dat dijbeen is mens en die schedel is aap. En ze horen niet bij elkaar. Diese Schädeldecke stammt meiner Meinung nach von einem Affen. Wahrscheinlich von einer Art Riesengibbon. Was denken Sie, meine Herren? I am afraid that I have to agree with you, Professor Virchow. Flower, dat is op dat moment het hoofd van het Natural History Museum in Londen, ook een grootheid, meent dat het schedelkapje heeft toebehoord aan een soort reuzengibbon. Dr. Dubois, in my opinion, the crown of this skull does in fact belong to a Hylobaetes species, an extinct species of gibbon. Vielen Dank für Ihre Meinung, Professor Flower. Und dann dieses Femur, dieser Oberschenkelknochen. Sie glauben, dass der Oberschenkel und die Schädeldecke von ein und demselben Wesen stammen. Einem Affenmenschen, nicht wahr? Vielleicht kann diese Karte uns mehr erzählen. Hier sehen Sie die unterschiedlichen geologischen Schichten, auf die wir bei der Ausgrabung gestoßen sind. Und hier, in dieser Tiefe, haben wir die Pithecanthropus-Fossilien gefunden. Nur 15 Meter voneinander entfernt. Das erscheint vielleicht weit, aber es ist nicht unmöglich. Außerdem stimmen Fossilisation, Erscheinungsbild und Farbe ganz stark überein. Sie argumentieren äußerst überzeugend, Professor Dubois. Aber ich bezweifle, dass Sie recht haben. Sehen Sie diese riesige verknöcherte Verwachsung, diese Exostose? Die Ursache war vermutlich eine schwere Wunde. Eine Wunde, die meiner Meinung nach nur verheilen konnte, wenn das Individuum, dem dieser Oberschenkel einst gehörte, über längere Zeit von seinen Artgenossen gepflegt wurde. Dem würden Sie doch sicher alle zustimmen. Zu einer solchen Pflege sind nur Menschen imstande. Oder haben Sie jemals einen Affen mit einem Verband am Arm gesehen? As humorous as your remark is, I'm afraid I must disagree with you. Een andere illustre figuur in het gezelschap is Othniel Marsh,
De beroemde Othniel Marsh die in Amerika de dinosaurusoorlogen heeft uitgevochten. Waar zelfs met dynamiet mensen elkaars vindplaatsen bestookten om te zorgen dat ze de fossielen kregen die ze wilden hebben. In my research, I have frequently come across fossilized bones of anthropoids showing such growth. These types of growths can also develop without preceding serious injury. I'm afraid I must disagree with your argument. Othniel Marsh kiest in zekere zin de kant van Dubois. Hij denkt inderdaad dat die vondsten een tussenvorm tussen aap en mens zouden kunnen zijn. Maar hij is nog niet overtuigd van de leeftijd en hij wil daar nadere informatie over hebben. I find a far more important question to be whether the age of the finds presented by Dr. Dubois are really as old as he claims. If they are more recent, Dr. Dubois' entire theory collapses. Da muss ich Dr. Dubois aber unterstützen. Is that so? Karl Martin, het hoofd van de Nederlandse geologie op dat moment, heeft zelf onderzoek gedaan in Indonesië en weet dat de lagen van Dubois van de juiste ouderdom zijn. En hij ondersteunt Dubois dan ook met betrekking tot de vragen omtrent de ouderdom. Meine eigenen Untersuchungen an den Kendenkformationen und die marinen Schichten darunter zeigen deutlich an, dass diese Schichten von Pliozänen Alter sind. Die Fossilien von Dr. Dubois sind bestimmt 1 Million Jahre alt. Vielen Dank, Herr Martin. Ich kann aus all dem allerdings nur schließen, dass es sich um Fossilien einer neuen, unentdeckten Art handelt. Dubois, wijs geworden in de debatten die ondertussen gehad heeft, speelt de mensen tegen elkaar uit. Terecht zegt hij van als jij vindt dat het een mens is en jij vindt dat het een aap is, dan moet het er toch wel iets tussenin zijn. Einige von Ihnen sind der Meinung, dass sie von einem Affen stammen. Andere gehen davon aus, dass es sich um einen primitiven Menschen handelt. Da die Wahrheit so immer in der Mitte liegt, kann ich daraus nur schließen, dass diese Reste weder zu einem Affen noch zu einem Menschen gehört haben. Meine Herren, diese Reste gehören zu einer Zwischenstufe, einem Affenmenschen. Pithecanthropus erectus, das fehlende Glied in der Kette zwischen Mensch und Affe. Once you've got what you're after, you need to have absolutely everybody treating you as a hero, what you've done. And of course that didn't happen because he'd found something that was immensely disturbing. Real backup for Darwin, a missing link as it was seen. Maar uiteindelijk lukt het hem niet om iedereen te overtuigen. Iets wat hem zeer teleurstelt. Nergens wacht hem de ontvangst die hij zo graag zou krijgen. Als held. Als ontdekker van de ontbrekende schakel. Poor guy, and then he toured with it, and very few people actually believed it. But then, well, there'd been the Piltdown forgery, there's all kinds of chicanery going on. But he was an honest man with a great treasure. Hij wordt het zo zat op een gegeven moment om ook zich maar te blijven verdedigen dat hij de fossielen gewoon opbergt in de kluis en lange tijd niet meer aan het publiek ook laat zien. Het laatste wat de wereld daarna in ruim 23 jaar zal zien van Pithecanthropus is een levensgrote reconstructie van deze oermens, zoals die er volgens Dubois ooit uitzag. Zijn zoon heeft daarvoor model gestaan op een koude winterdag en hij heeft het zo gemaakt dat het duidelijk is voor het publiek hoe die overgangsvorm eruit zag. Hij had een schedelkapje met een kleine herseninhoud. Hij geeft het beeld een laag voorhoofd. Hij had een dijbeen waar je kon zien dat het individu waar aan toe behoorde rechtop heeft gelopen. Dus hij laat zijn overgangsvorm, de Pithecanthropus kortweg Piet genoemd, rechtop lopen. Apen hebben lange armen en een korte duim. Hij geeft zijn Piet dan ook lange armen en korte duim. En apen hebben een grote opponeerbare teen. Zijn Piet krijgt dan ook een opponeerbare teen. Hoewel het nu misschien er een beetje belachelijk uitziet, moet men wel bedenken dat tot diep in de 20e eeuw zijn
model heeft gestaan voor hoe men dacht dat de overgangsvorm eruit zag. Enkele jaren later raakt Dubois geïnteresseerd in de kleiwinning in het Noord-Limburgse Tegelen. Tegelen heeft een bloeiende aardewerkindustrie waarvoor jaarlijks tonnen aan goede klei nodig zijn. Uit de klei komen heel wat interessante fossielen tevoorschijn uit het Pleistoceen, de periode waarin Pithecanthropus leefde. Zou er in de Tegelse klei misschien een Limburgse oermens verborgen liggen? In het jaar 1906 koopt Dubois landhuis De Bedelaar in Halen, niet ver van Tegelen. Hier begint hij aan een interessant experiment. Hij wil het landgoed rondom het landhuis omvormen tot een prehistorisch natuurpark. Hij weet uit de vondsten in Tegelen ongeveer wat er in die tijd aan planten moet hebben gestaan. In Tegelen vind je ook plantenzaden en plantenfossielen, hout, waardoor je een idee hebt van hoe het er toen in die tijd hier moet hebben uitgezien. Hij wil hier een soort oerpark maken. En daarvoor gaat hij overal in de wereld planten, bomen en zaden vandaan halen. Hij haalt een zaailing van een sequoia hierheen, een mammoetboom. Je kunt het zo gek niet bedenken aan bomen en planten of hij heeft het hierheen gehaald. Magnolia's, cipressen, moerascipressen. Hij heeft uit Rusland berken laten komen, uit Amerika allerlei soorten eiken, esdoorns, noem het maar op. Het ven was een oligotroof ven, dat betekent heel erg voedselarm. Eigenlijk destijds al een zeldzaamheid in Nederland en bijzonder, iets wat je zou willen beschermen als natuurbeschermer. Nou, dat heeft hij niet gedaan. Hij heeft dat echt flink bemest. Mest erin, klei erin, om het maar voedselrijk te maken. Hij heeft er vissen in uitgezet. Op een gegeven moment doet hij dan ergens een keer een boring en komt tot de ontdekking van, oh ja, maar eigenlijk moet er ook nog wel zus of zo metaal hier de grond in. Dan strooit hij metaal uit in dat meer, al zijn vissen dood. Begint hij weer opnieuw met vissen. En zo is hij hier bezig met zijn thematuin, waarmee hij het verleden uit Tegelen hier wil laten zien. Hij bouwt een vleermuistoren. Hij bouwt een toren waarin hij roofvogels zou kunnen te broeden krijgen, omdat zijn bomen op dat moment nog heel klein zijn. Want uiteindelijk was het hier, toen hij begon, één heel groot heideveld. Het was echt, er stond nauwelijks bomen, want het was gewoon zoals heidevelden zijn, volkomen verwaarloosde grond, uitgeputte grond door bebouwing al sinds de Romeinen. En hij probeert dat dus hier voor zijn tuintje in te richten en haalt echt alles uit de kast. De plek waar Eugène Dubois in de laatste decennia van zijn leven zo vaak verblijft, is ook de plek waar zijn leven uiteindelijk eindigt. Op 16 december 1940 wordt Dubois getroffen door een hartaanval en overlijdt. Hij wordt begraven op de begraafplaats in Venlo, in ongewijde grond. Waarschijnlijk omdat zijn dochter wel inzag dat ze niet bij de pastoor hoefde aan te komen om hem in gewijde grond te laten begraven. Hij was tenslotte de katholieke kerk afgezworen en was een aanhanger van de evolutietheorie. Well, the debate has not died down now, has it? You can go to a huge museum well funded in the south of North America and there are dinosaurs in a mock-up in a panorama with human beings walking around them. We find it very difficult to accept
these wonderful new ideas. I think partly because Darwin and Wallace, they changed, although it was through biology, they changed our ideas of time completely. It suddenly became, you can't escape it. Time has gone on, not since 4004 BC, when the Bible says we were created, but maybe Lyell thought 40 million years. We now know 3.5 billion. This tremendous, dizzying stretch of time where you feel a nothing. And then you look up into space, and instead of it being ordered and God, the geometer, and he's made it all, his presence is there. It's empty, gone, infinite, and may even have no boundary. You feel a nothing again, shrunk to, well, the wrong end of the microscope. Sinds Eugène Dubois meer dan een eeuw geleden op Java zijn onderzoek deed, heeft het onderzoek naar de evolutionaire geschiedenis van de mens een hoge vlucht genomen. En nieuw onderzoek naar de vondsten die Dubois op Java deed, levert interessante nieuwe inzichten op. En ook recente vondsten van de laatste jaren, onder andere in de Mnissi in Georgië, waar een Homo erectus gevonden is. En de Pithecanthropus wordt tegenwoordig bij die soort gerekend. 1,8 miljoen jaar, dat is het kruispunt tussen Afrika, Azië en Europa. Dat geeft aan dat die mensvorming mogelijk toch in ieder geval een belangrijk stuk in Azië heeft plaatsgehad. En dat was het idee waarmee Eugène Dubois ook naar Indië gegaan is. Dubois was de eerste die bewust op zoek ging naar de overgangsvorm tussen de mensen en de apen. Hij was ook de eerste die keiharde bewijzen op tafel legde in de vorm van het schedelkapje, het dijbeen en de kies. Nothing can take that achievement away from him. He discovered Homo erectus. So sad that he couldn't just sit back and think, of course I'm right. I'm going to enjoy my old age. I'm not going to be twisted with bitterness because nobody believes me. A lot of scientists like that. If you make a big discovery that changes the way people think, you can't expect them to immediately agree with you because they have to revise their whole view of the world. Eugène Dubois was een controversieel man, als mens en als wetenschapper. Hij dulde geen tegenspraak, maar desalniettemin moeten we spreken van een groot man, van een pionier op het gebied van paleontologie, paleoantropologie. Hij betrok ook andere wetenschappen bij het verhaal mens, zoals de biologie. Hij was baanbrekend, innovatief en hij durfde van de geëikte paden af te wijken. In het nu en in de toekomst zal Dubois altijd bekend blijven als degene die de eerste Homo erectus gevonden heeft. Dubois is degene die ons feitelijk heeft duidelijk gemaakt dat er evolutie heeft plaatsgevonden van iets wat een voorouder is geweest die wij met de apen gemeenschappelijk hebben, tot aan de mens die we nu zijn.